de lucht weer eens vlieg. Maar het moeske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. Er roept een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht, oh wacht, beleven we deze keer. Hin of ai? Juster woe Sipke pannenkoeken bakken, maar hij had geen aaien. Dat hij en Beboeloe gongen naar de winkel om daar aaien te kopen. Ja, maar hokker haaien moeten wij dan, hè? Er zijn volle soorten. Hier Sipke vregen. Ja. En om daaruit te komen, zoen ze het ongen Omke Willem vregen. Tja. Maar Mooike Doet zei dat ze de goedkoopste nemen moesten. Ja, Jep, wij ben geen dier van uw eigen beurs. Hé, maar dude, dat ben aaien van opsletten hin. In hele lietse kooikers. Hoe Omke Willem nog kwijt. Maar het hier geen zin. Nee, het maatje Willem, dan hien ze maar geen heen matten. Beboeloe en Sipke wonen daarom maar naar kekeltje die, want dat binnen om eens hinnen. Hoe kan ik gaan eiland? En ja, Jep, daar springt ze al uit haar nest. Die kekeltje. Hoi, kekeltje. Beboeloe en Sipke roepen en luidje het uit. Maar dan, als ze vregen hoe het zit met de hin en de goedkoopste aaien, begint kekeltje vreselijk te gloeien. Snokkert ze loed. Mijn zuster Trui zit gevangen in zijn fabriek. Maar het is een vezenis. Een gevangenis. Ze kan er niet meer uit. En ze moet er altijd een hele dag eikens liggen. En ze kan net bewegen. En net rennen. Je schrikken Sipke. En Beboeloe. Heel bot van. Maar kekeltje, wat doe je dat dan? Vreeg het Beboeloe met trillende stem. Dan nog de meisje Beboeloe. Zei het kekeltje dan, met tranen in de stem. De meisje willen goed kepen, eikens. En daarom zit mijn zuster Trui daar gevangen en al horen in nek. En kekeltje snuit haar noos nog in haar boesdoek. De oren rennen verstuiveren voort. Wat vreselijk, hè, Beboeloe? Zucht het Sipke mismoedig. Ja, Sipke, vreselijk. Stammert Beboeloe. Miauw. Daar is Jannie ek al. Wat is er maar je? Wat een gedoog. Miauw, ja. Maar als je hem wat doen wil, moet je hem niet zo omrennen. Miauw, dan moet je hem niet heen helpen. Miauw, helpen op zakken verzeild. Maar ja, het is heel gevaarlijk nou. Miauw. Nou wordt het Beboeloe te mal. Ja, correct. En zo is het. Roept eruit. Ik zal die hen bevrijden. Ja, dat zal ik. Ik toch gewoon de douane niet. Dat vinden de oren nogal wat. Maar Beboeloe, dat mag jongens net. Zei Sipke wat wiefelend. Dat kan me niet schelen. De zuster van Kekeltje zit in het gevangen, Sipke. Zo kan je net samen barrel letten. Vindt Beboeloe nogal stoer. Maar als het net mij was, dan ging wel al linnen.
En hij rent maar krutte stappen in de richting van de hinnenstal. Miauw, was ook maar goed dier, hè? Helden op zakken binnen vaak gauwer is bang. Miauw. Ja. Als dat maar goed gaat. Beer Boelo is hij helemaal geen held. Zucht Sipke. Oh. Dat is vanzelfs weer. Dat? Even letter? Nou ja, ik ken over zelfs net waarom, hè. Maar ik ben wel een beetje bang, ja. Oh. En op dat extra bloed? Moet maar afwachten. Oh. En vooral lekker sliepen.